Hallootjes allemaal, een hele goede middag en welkom weer op mijn kanaal en natuurlijk weer bij een nieuwe livestream. Hoe gaat het met jullie? Mij gaat wel goed. Lekker nu een paar dagjes vakantie. Dus vandaag en morgen. En dan woensdag dan moet ik eventjes een dagje werken. Want dan zou ik eigenlijk ook vrij zijn. Maar dan moet mijn collega naar de tandarts. Dus dan moet ik wel even naar werk toe. Maar ja, dat is ook niet zo erg. Dan donderdag en vrijdag dan zijn we sowieso verplicht vrij. Dus dat is wel lekker. En verder bezig geweest om te kijken waar het probleem zit. Dat af en toe de stream eruit klapte. Als ik een game startte of afsloot. En ik gebruikte dus OBS. En blijkt dat kwam misschien door Wacom tablet drivers. Nou, rond de tijd dat ik die software had geïnstalleerd begon dat wel. Dus ik dacht van oké, het zou wel kunnen kloppen. Dus dat heb ik het verwijderd. En even getest. Dus buiten de stream om, zeg maar. Ik dacht zo van ja, als het dan niet gebeurt, dan moet het wel in de stream zitten of zo. Maar ik had hem eerst gewoon op record staan. Toen deed hij het ook. Als ik een paar keer gewoon even al tapte, weet je wel. Dan in één keer dan gewoon random dan pats. Dan hing hij vast. En toen zag ik op een gegeven moment op internet ook zo van... dat mensen het ook hadden van... als gewoon niks deden. Dus geen streaming of recording of dat soort dingen. Nou, dus ik zo testen, weet je wel. Precies hetzelfde. Nou, dus toen die Wacom drivers verwijderd. En toen heb ik een hele tijd al tab zitten doen. Ging het goed. Maar op een gegeven moment weer, dat ik even met... ik was toen breder even aan het testen. En ik doe eventjes al tab terug naar de game op een gegeven moment. En hij hing weer vast. Ik denk, oké, dus dat is het ook niet. Toen heb ik nog de Stream Elements plugin verwijderd. Want daar kon het eventueel ook nog in zitten. Ook geen succes. Clean install van OBS. Ook geen succes. Dus ik denk, ja, dan moet dat gewoon in die software zitten of zo, joh. In combinatie misschien met Windows 11 of zo. Ik weet niet, maar in ieder geval... Toen dacht ik van ja, wat moet ik dan nu testen? Dus het kwam op een gegeven moment bij XSplit Broadcaster uit. Maar ja, dan kun je alleen met... hoe heet het? Met zo'n Visa-kaart betalen. Ja, die heb ik niet. En anders dan kon je maar 4 scènes importeren en had je een watermerk. Ja, daar had ik ook geen zin in. Maar ik was die wel even aan het testen en dat ging wel goed. Dus ik was wel blij. Dus ik dacht zo van, ik zag eerst van dat kost dan een klein tientje per maand. Dus ik dacht van, nou ja, oké, weet je, als de software goed werkt, wil ik dat er best wel voor neerleggen. Maar toen kwam ik er dus achter dat je met Visa moest betalen. Dus dat werd hem niet. En dus toen dacht ik van oké, dan ga ik maar toch Streamlabs even een keertje testen. Ondanks dat ik wel een beetje tegen ben om die software te gebruiken. Maar die had eigenlijk precies hetzelfde. Nog wel wat erger, zeg maar. Op een gegeven moment ik startte Streamlabs op. En dan al als je op record drukte of als je het programma al startte, dan liep die al vast, weet je wel. Ze schoot ook niet op. Nou, toen kwam ik uiteindelijk uit bij Twitch Studio. Die zit nog in beta. Maar daar had ik even getest. Flink al tab gespamd af en toe. Met Tomb Raider en nog wat andere spellen. Maar
allemaal goed. Dus ik dacht zo van, oké, als ik hier zo uit de game ga en nieuw start, of als ik al tap een paar keer doe, als het nodig is, hè, met iets opzoeken of zo. Maar dat werkt gewoon allemaal. Dus ik was blij. Ik denk zo, oké, dan heb ik in ieder geval toch nog een programma die werkt, die het goed doet. Nou, dus daar moest ik alle OBS-scènes in importeren. Want ja, omdat het nog zeg maar een beetje in de beginontwikkelingsfase zit, is er nog geen optie om vanuit OBS of dat soort dingen al die scènes toe te voegen. En er is ook nog geen mooie, hoe moet je dat zeggen? Niet een mooie functie zoals in OBS of Streamlabs of zo, dat je allemaal verschillende scènes aan kan maken en kan categoriseren en zo. Bij deze is dat wordt het gewoon in één bulk gegooid. Dus ik heb echt zo'n rij, gewoon niet normaal. Maar ja, maakt niet uit. Als het werkt, dan ben ik gewoon blij. Maar goed, dus daar ben ik gisteravond vannacht eigenlijk mee bezig geweest. Tot wat was het, 4:30 of zo. En toen ging ik pas naar bed. Toen dacht ik van zo, nou is het al mooi geweest. Toen had ik ook nog niet de scènes geïmporteerd en zo. Dat heb ik vandaag allemaal zitten doen. Dat was ook nog best wel een klus. Maar volgens mij werkt het allemaal wel aardig. Ik heb nog even een beetje getest en zo. En wat ik kon testen, dat werkt allemaal goed. Dus mochten hier en daar nog eventueel een paar bugs zitten, dan komen we er gaandeweg wel achter. En dan kan ik dat nog gewoon aanpassen. Ja, en dan vandaag gaan we lekker verder met Elder Scrolls Online. Het is echt alweer een hele tijd geleden dat ik die voor het laatst heb gespeeld met jullie. Dat we toen waren begonnen aan de main quest van de base game. Dus ja, de laatste keer dat ik dat heb gedaan is, ik denk een paar maanden geleden inmiddels alweer. Dus ik dacht zo van, nou, laten we dat maar eens gaan doen. Het is wel lachen. En dan kunnen we later op de avond eventueel nog Assassin's Creed weer verder spelen. Dan gaan we even over naar... doe ik eventjes de categorie zetten op Elder Scrolls Online. Zo. Dan zeg ik there we go. Kijken of die trouwens goed gepatcht is, want ik heb hem zelf... Ja, ik heb hem nog wel even gespeeld. Laatst. Een keer. Nee, van de week nog. Ik had eventjes de High Isle expansion aangeschaft. Die komt binnenkort. 1 keer in het jaar komt er een grote expansion. Dus toen dacht ik van, dat is wel tof. Die moet ik wel even pre-orderen. Zodat als die uitkomt, ik hem meteen kan spelen. Ja, heb ik hem in ieder geval. Want zelf met mijn eigen character ben ik ook nog lang niet. Hij heeft eventjes een updateje, zie ik. Toch, hè? Ik weet niet of het een grote update is, maar... Oh nee. Het was alleen de launcher, die had een update. Nou, top. Zo, woep. Kijk, mooi effectje erbij. Bam. Nou, daar gaat hij dan, jongens. Ik ben benieuwd of het allemaal een beetje blijft lopen, maar... Ja, ik verwacht van wel. Nee, dikke. Nee, ik ben geen koosje werkloosje geworden. Dat noemen ze recht op vakantie.
Zo vroeg al online, ja, zeker. Even kijken, waar deze character bezig? Verdient, ja toch? Ja, na een tijdje hard werken. Nou, ik heb vandaag en morgen vakantie. Dan moet ik woensdag even werken, want dan is mijn collega, die moet dan naar de tandarts toe. Dus dan moet ik wel op werk zijn. En dan donderdag en vrijdag dan sowieso nog volgende week maandag, dinsdag en woensdag. En dan moet ik donderdag en vrijdag even werken. En dan ben ik daarna van 2 weken vrij, zeg maar. Dus die maandag tot en met die vrijdag daarop. Dus dat is wel even lekker. Goed gefixt, ja toch? Ja, ik moest nog 3 weken vakantie opmaken voordat mijn contract zou worden overgezet. Dus alles komt nou een beetje achter elkaar. Maar ja, dat is op zich wel lekker. En jij lekker gewerkt vandaag? Of was het tering druk? Alleen ben ik kapot verkouden. Jeetje. Dat is wel kut, hé. En dan we moeten werken. Dat was geen pretje, nee, dat kan ik me wel voorstellen. Ik wil liefst gewoon lekker thuis op de bank hangen of in bed liggen. Ik ga veten maken, check je straks weer denken. Is goed, maat, zie ik je straks. En wat ga je eten?
Hopsakee. Wat moest ik nou eigenlijk allemaal doen? Oh, ik moet weer met Galerion praten. Oh ja, daar was ik mee bezig, hè, met die quest. You have returned. I had almost given up hope. Yes, I can sense its reinvigorating presence. Give it back to me and I shall free myself. Follow my light to the slave quarters. Then we can recover our essence of stamina. Oh, ook goeiedag. Oké, ik moet hierin. Slave quarters. Zo. Talk to Galerion's essence. Oh, daar. Nice. I sense the time to reforge the essences of the Great Mage has arrived. The essence before you has been used to feed the slaves and keep them working. Talk to the slaves and convince them to release my energy so that I can break free. If the slaves refuse, there is another way. The slave's taskmaster used a device to rip away my energy. The device can recover the energy, but doing so will destroy the soul-shriven you target. However, the device only works from a distance. Get too close, and you can't target a slave. Ah. What can I tell you that you don't already know? Vanus Galerion is the most famous, most powerful, most daringly courageous mage in the Mages Guild. His legendary exploits are, well, legendary. Weren't you listening? He's the Great Mage. There isn't anything he can't accomplish once he sets his mind to it. This particular conundrum is merely a minor bump in the road. Makes things more interesting. I wish we could take longer breaks. Zo, die ziet er knap uit. The energy they fed you, I need it back. And what will you give me in return?
What do you have that will keep me whole and strong enough to do the work that is required of me? Ja, maar die heb ik nog niet. Oh, and how will that help me? No, this doesn't sound like any deal I want to be part of. Now leave me to my work before I call the taskmaster. I saw you eyeing my fire. It isn't very warm, but it's all we've got. Go find your own fire, stranger. Why? You don't look like you need it. Without it, I'll grow weak and wither away. Wait, that's what you want to happen. You want to hurt me. Oh, kijk, deze kan ik persuaden. This won't hurt you. If you give me the energy, I will help you. It will help you. It will? I don't know. All right, take it. Take it and leave me alone. I hate this so-called existence. Why are you so depressed? I think the more pertinent question is, why aren't you more depressed? Why hasn't this horrible place made you so sad you can hardly breathe? Why? Why? There's got to be something wrong with you. I hate this so-called existence. I need you to return the energy that was fed to you. Not a chance, dunghead. It was given to me. Go find your own. If you give it to me, I can use it to destroy this forge. Well, in that case, just make sure you shut down this damn forge. Nou kijk, er zijn er al 2 van de 5. Escape? That's easy. Waiting for the right time to make your move? That's where the difficulty comes in. And how will that help this one see the escape plan to fruition? This one thinks you should bother someone else now. Need that energy to save a great mage. And this one is what? Chopped liver? Find someone else to rob, you thief. Nou. Don't run off like that again, Alexis. You know that I worry so. Who's Are we Alexis? playing a game? Is this a new game, Alexis? You know how much I love games. Dear Alexis, why would I do such a thing? The energy makes me strong. I haven't felt this good in such a long time. Nou, eens kijken of geld een rol speelt bij haar. Oh, Alexis, you remembered how much I love bright and shiny things. I never could refuse your Nice. requests. Take the energy and use it well. I wish we could take longer breaks, but the work never ends. And what will you give me in return? Ja. Maar ik kan er ook niet doodmaken. Escape? And how will that help this one see? And this one? I wish we could take longer. Dus dan moet ik eigenlijk eerst... zorgen dat ik die perk heb.
You must restore my energy. Nou, deze heeft niet veel meer te zeggen. Maar dan moet ik denk ik... denk ik even kijken hoe ik die Intimidate perk kan krijgen. Oeh. Hier zo dan. Daar had hij niks tegen. Daedric Pillar of Torment. Nice. Steel Battle uit Axe of Frost. Die kan ik weer deconstructen. Daedric device used to extract essences and other energy from the Soul's Riven. Nice. Restore my energy. Ja, daar heb ik nog steeds die nodig. Misschien dat het nu wel lukt. Oh. Kijk, gewoon zo, hopskee. Did you succeed? I recovered the energy from the slaves. The great mage himself couldn't have done any better, but don't tell him I said that. After you return my energy, I will break free. The last fragment is trapped in the foundry. Follow my light and I'll show you the way. Hopsa, take back your energy. Kijk, nu moeten we die volgen. Fabrication chamber. Nice. Oeh, hallo. Drimora. Hopskee. Nice.
zo doen we dat. Ja, die was wel light trouwens. Oh, dat is precies hetzelfde als die ik nu ook heb. So living death increased to 20, hopsakee. Zo denk ik veel. Zo. Ik denk een stukje sneller dan ze hadden gedacht. Kijk, de Foundry. Nou, lekker warm hier. Kijk, Galerion's Magica. The pain. It's exquisite. But this has to end. The Great Mage must be made whole again so we can finish our mission. 4 seals contain the magic that binds me to this machine. While this essence is locked in place, they siphon my energy into the forge. I thought you divided yourself so they couldn't do this to you. Vanus divided himself to prevent them from using his considerable energy to power the Great Shackle. It didn't stop them from plugging this essence into the forge, however. Unlock the 4 seals and I'll be able to escape this damned machine. I don't understand what they're doing to you. They plan to use the Great Mage to provide a considerable boost of energy to complete the plane meld ahead of schedule. Vanus divided his energy among the 3 essences, making each one worthless to the Great Shackle. And what purpose did this device serve? It provides the power necessary to craft Moloch Baal's vile implements of conquest. Daedric weapons, dark anchors, the components of the Great Shackle itself. And I am the source of this energy, at least while the seals of binding remain in place. What does the Great Shackle do? It is a larger, more powerful version of a dark anchor, designed to complete the connection, to draw Oblivion and Nirn together. Kijk, daar is het al in.
Hopskee. Nummertje 4. Nee, 3. 4 is daar. Kijk, mogen we met Galerion's Essence praten? Die zal blij zijn nu. The bindings. They feel brittle. Less powerful. And unlock the binding seals. Then these bindings can no longer hold me. This essence will join you, and then we can find the physical form of the Great Mage. Where's Vanus Galerion's body? Through the boiler tunnels waits the mighty Guardian, Coldharbour. Defeat the Guardian and open the cage that holds our physical form. I can lead you to the Great Mage. Just stay close and follow my light. Coldharbour. Zullen we over deze klappen? Nou, we gaan helemaal naar de donkere dieptes. Oeh, beestje. Kijk, daar is Colt natuurlijk. The maid belongs to me. Oh, dan krijgt hij gewoon weer help erbij. Sick. Maar niet voor lang. Kijk, hij is al dood. Nou, ik krijg in ieder geval 10 goud. Hijack of Magica. Nou, meer is hij niet. Zo. Dus nou moeten we hem bevrijden. Oh, daarboven zit hij. Nou kijk, we dragen in ieder geval zijn 3 krachten bij ons. Magica, die moet hierin. Pats. Health. En stamina. Kijk. Health and vitality. Well
come back. And now stamina returns. How I've missed you, old friend. Ah, much better. Now, follow me out of this foul place. Then we can talk. Toch wel vet dat die magiërs allemaal kunnen doen. De Shackle Bridge. Zo'n lamp wil ik ook wel thuis hebben. Perhaps I shouldn't have attempted this by myself. This is the Great Shackle. Yes, the Great Shackle, where the plane meld begins and ends. I thought I could deal with it on my own, but I was wrong. You have restored me, released me from captivity. With your continued help, we can end this threat once and for all. One-handed, nice. The time has come. The Great Shackle must be destroyed. What can I do to help? Stay close and follow my every command. Taking down the Great Shackle, the primary conduit for the plane meld, requires precision and the careful application of destructive spells. As it so happens, I am a master of destructive spells. Let's go destroy This the Great won't be Shackle. easy. Is there anything else you want to ask me before we move out? Eens kijken wat hij er nog meer over kan vertellen dan. What can I tell you that isn't obvious? The Great Shackle is the ultimate version of Molag Bal's Dark Anchors. A massive weapon capable of completing the plane meld of its own accord. It would be a fascinating device if it wasn't so terrifying. They wanted to use my energy to power the Shackle. That indicates to me that the Shackle utilizes some form of energy. Disrupting that flow of energy may be key to destroying the Great Shackle. I'll know more once we get inside. Then let's get moving. Kijk, ik kreeg zelfs level 21 rewards op ski. Use tannins to improve light and medium armor at a clothing station. Use tempers to improve heavy armor and metal weapons at a blacksmithing station. Use resins to improve staves and bows. Even kijken, ik heb deze nodig, want ik heb lichte armor. Bij de volgende krijgen we weer een dungeon erbij op ski. Even kijken, hier kunnen we wel health erbij doen. En dan hebben we nog 2 skill points. Even kijken wat deze doet. Applies major breach to enemies in the area, reducing their physical and spell resistance. Nice. Die kunnen we wel doen. Die 2 zijn nog locked. Equipping on Inferno Staff increases your damage done with single target abilities by 5%. Equipping a Lightning Staff increases your damage done with area of effect abilities by 5%. Oeh, nice. Een mooi deze erbij. Zo. Hij loopt zo rustig. A barrier spell on the door? How pedestrian. Give me a moment and I'll open the way. Kijk, nou gaat hij eventjes skill show, jongen. I must be weaker than I thought. That took a lot out of me. Ah, dat is dan weer jammer. Inside, you take the lead.
Nou, het in ieder geval wel open gekregen. I need to conserve my energy for dealing with the shackle. So I leave the hacking and slashing up to you. Nou, dat kunnen we wel. We need to locate the source of energy that provides the power for the shackle. Don't take too long with these ruffians. We need to hurry. Zo dan. Oh, dan moeten we daar naartoe. Power chamber. Remarkable. This could be what we're looking for. Listen to Vanus. Nou, dan eens kijken wat hij te zeggen heeft. Very interesting. It appears to be similar to the cage I was imprisoned in at the Black Forge. Examine this pedestal and tell me what you make of it. Alright. No! What have you done? Oh, wait! You reversed the energy flow. Good work! Now go upstairs and find the other conduits. Zo, we hebben bijna boze mij. Zo. Hier, een bam. Zo, deze ultimate is echt sterk. Oeh, kijk, deze kunnen we equippen. Dat is beter. Ook boom. Ja, die heeft wel betere armor, ja. Hey, nitraatpiraat. Ja, hier gaat hij goed, man. En met jou? Goed weekendje gehad? Wacht even kijken, waar moest ik nou naartoe? Oh, joh, nee. Lekker, lekker chillen, kijk. Dat is altijd goed. Ja, hier ook lekker een paar dagjes vakantie. Can you let me out of this cage, please? Nou ja, eigenlijk de hele week moet alleen woensdag even werken. Dus dat doet de mens zeker wel even goed. I appreciate the help, and I won't forget this. I'll return the favor one day. You can count on that. Hier, die gaan we eens even klappen.
En welke games speel jij zoal, Nitraat? Oh, 2 van die hele sterke. Eentje die houdt het voor gezien, die gaat weg. Op dit moment verslaafd aan Terraria. Oh, dus dat is wel een toffe game. Nou, ik moet zeggen, ik heb er eigenlijk alleen maar van gehoord. Nooit echt zelf gespeeld. Maar, games met verslavende gameplay, dat is altijd goed. En waar kun je Terraria een beetje mee vergelijken? Echt een game waar je moet komen, als je helemaal in zit blijf je het spelen. Oh, nice. Ik hou wel van dat soort games. Van dat die klik dan even moet komen, weet je wel. Maar als je dan eenmaal die klik hebt, dan... dat het je niet meer loslaat, zeg maar. Maar ik krijg me dan meer gericht op het vechten en 2D. Oh, dat klinkt wel als een toffe combi, ja. Sowieso zijn 2D-games vaak best wel goed. Als ik bij mijn vriendin ben, dan neem ik vaak mijn laptop mee. En die is nog niet zo krachtig, zeg maar. Dus meestal wat ik daar dan op doe is Dead Cells. Dat is ook echt zo'n verslavend spel. Dat is dan ook 2D. Maar op een of andere manier is dat ook echt heel verslavend. Lekker retro gamen, ja precies dat. Ja, ik hou ook gewoon wel van retro games, zeg maar. Ik hou ook wel gewoon van nieuwe games, weet je wel, met echt dikke graphics en zo. Maar ik kan ook zo teruggaan naar dat soort games. Eerste Tomb Raider. Oh, wacht, ik kon een... Misschien dat ik alle G-fases heb meegemaakt. Dat is wel tof.
Ja, ik ook wel. Of tenminste niet echt van een A3 tot nu. Ja, dat is wel echt vet. Ja, ik heb het echt het verre begin niet meegemaakt, maar wel zo vanaf met jaren 90 zeg maar. Toen begon ik met gamen. Oh ja, deze is alweer beter. Hopske. Terry? Spreek ik het zo goed uit? Dus. Of hoe spreek je het uit eigenlijk? Op zijn Nederlands Atari. Ja, ik weet niet, dat is gewoon... er werd vroeger dan altijd zo gezegd, weet je wel. Daar is het zo bij mij blijven hangen. Ja, Atari dit, Atari dat. Maar het is dus eigenlijk Atari, denk ik. Nice. Atari, vanaf nu ga ik dat goed zeggen. Zo, we moeten 3 gebruiken zelfs. En welke games heb jij vroeger veel gespeeld? Daar ben ik natuurlijk wel benieuwd naar. Van alles eigenlijk wel. Hiervoor was ik Age of Empires verslaafd. Oh, vet. Ik speel heel af en toe op stream die Definitive Edition van Age of Empires 1. Was ik mee begonnen. Dat is wel lachen. Ik heb vroeger inderdaad... Vroeger was ik echt verslaafd aan Age of Empires.
Goeie game, ja zeker. Het is een beetje zo het underrated deeltje van de Age of Empires serie. Bekijk ik wel vaak het idee, omdat 2 daar wordt altijd helemaal omhoog geprezen. Blijft gewoon goed, die game is ook al zo oud, ja. Echt joh. Ik weet nog dat ik hem vroeger op een Pentium 1 computertje aan het spelen was. Dat was wel echt... dat was toen gewoon mooi en gewoon... Ja, ik weet niet. Het was gewoon mooi en echt gewoon satisfying of zo. Kijk, waar moet ik nou naartoe daar? Oh, ik moet Treva nog rescuen. Kan dat nog? Ik moet maar even zo doen dan. Ja, dat was wel echt vet. En verdenk waar ik vroeger allemaal veel gespeeld. Classic Tomb Raiders heb ik vroeger veel gespeeld. En bizar veel Morrowind. Zo, kom maar, alles tegelijk, hoppakee. Ja, en toen op een gegeven moment kwam trouwens Age of Mythology en die heb ik ook echt helemaal kapot gespeeld. Oh, wacht, deze kan ik wel meenemen trouwens. Die is ook leuk, ja. Ja, zo. Die kreeg ik toen op een gegeven moment, volgens mij was het van mijn tante of zo. Dat was eigenlijk mijn kennismaking met de Age of serie, zeg maar. Ik vond het ook... ik vond die cheats ook echt geinig, jongen. Had je bijvoorbeeld zo'n cheat dat je kippen kon laten ontploffen. Dat was wel mooi. Spannen er overal van die kippen. En dan ontplofte die en dan kon je gewoon zo'n heel kamp van vijanden kon je dan uitmoorden. Zo. Even kijken, want dan moet ik nou nog even daar naartoe. Ja, dat doe ik even snel hoor. Anders blijf je aan het vechten. Hij zit hierboven. Ik krijg in ieder geval nog een furnishing diagram.
Oh, inventory is full. Nice. Alle scrolls heb ik nooit gespeeld, maar het ziet er wel vet uit ook. Ja, dat is zeker wel een aanrader. Ja, dit is dan Elder Scrolls Online. Daar heb ik al, denk in totaal wel iets van. Ik denk wel 2000 uur inzetten, misschien nog wel meer. Maar ik begon vroeger met Elder Scrolls 3 Morrowind toen die uitkwam. Dat was in 2002 of zo ergens. Ja, die game die heb ik echt helemaal kapot gespeeld. Ik denk dat ik daar ook wel misschien wel 3000 uur in heb zitten. Daar ging echt wel van mijn 10 uren gingen daar naartoe, zeg maar. Even kijken waar ik nou moet zijn. Oh, daar. En toen op een gegeven moment kreeg je in 2006 Elder Scrolls 4 Oblivion. Die heb ik ook echt heel veel gespeeld. Dat was ook echt super groot. En daar had je een paar uitbreidingen voor. En toen had ik op een gegeven moment eens zo'n uitbreiding. Ja, ik had alle uitbreidingen had ik eigenlijk wel gehaald. Dus op een gegeven moment bij de laatste uitbreiding bezig. Dus bijna op het einde volgens mij, of ik had hem net gehaald. Maar toen had ik een bug. Dat normaal daar kun je de bewakers, zeg maar, die kun je afkopen of zo. En ik moest voor een quest moest ik iets stelen. Nou, dat had zo'n bewaker gezien. Maar ja, daar kwam ik later pas achter, dus ik had opgeslagen. Maar op een of andere manier kon je die guards niet overhalen, zeg maar, of geld geven. Waardoor gewoon mijn hele game was verneukt, want in elk dorpje werd ik gewoon achterna gezeten door alle guards. Nou, dat was niet te doen. Zonde, ja, maar echt, oh. Ja, en ik had wel een eerdere save, maar ja, dat was weer aan het begin van die uitbreiding. Dus dat was echt tientallen uren eerder. Ja, toen dacht ik van, oh shit man, daar heb ik echt geen zin in. Nou, toen kreeg je op een gegeven moment Elder Scrolls 5, Skyrim. Nou, die heb ik, dat moet ik eerlijk zeggen. Iedereen heeft die gespeeld volgens mij, maar ik moet daar nog steeds een keer aan beginnen. Ik heb hem even toen alleen het eerste uurtje even een keer gespeeld of zo. Hier moet ik zijn. Nee? Wacht, huh? Oh ja, daar. Daar moet ik zijn. You there, over here. Would you be so kind as to open this cage? Is dit de laatste? Ja, dit is dan eigenlijk speciaal online, zeg maar. Maar ik denk dat dit wel het meest uitgebreide is. En ook wel een soort van laatste, want het is wel gereleased sinds 2014. En sindsdien krijg je elk jaar uitbreidingen, DLC's. Het wordt wel goed onderhouden, zeg maar. Het heeft ook een hele grote playerbase. Zo, dan doen we het even zo, hoor. Het heeft nog een grotere playerbase dan World of Warcraft. You have my thanks, friend. Ziek, ja, hè? Nou, dat is wel echt... Ik zag op een gegeven moment zo'n chart van dat ze op een gegeven moment al over de 10 miljoen spelers zaten.
Ja, sindsdien is het alleen maar meer omhoog gekropen. Dus volgens mij zitten ze nu op 12 miljoen of zo. Dat is echt niet normaal. Maar hebben ze ook wel verdiend. Ik bedoel, elk jaar krijg je gewoon dikke uitbreidingen met quality of life updates, DLC. Dat zijn de kleinere gebieden, dungeons. Dan blijft het ook leuk, ja precies. En je moet zeggen, het mooie is ook dat ze... Dit speelt zich 800 jaar eerder af dan de events in Morrowind van de main game, zeg maar. Dus daar hebben ze op een gegeven moment alle scrolls online Morrowind gemaakt, de uitbreiding, zeg maar. Een uitbreiding. Dus speelt zich dan 800 jaar eerder af. En dat hebben ze ook gedaan met Oblivion en Skyrim, die gebieden. En met elke grote update, zeg maar, dus die komt dan 1 keer in het jaar, samen met de uitbreiding. Dan proberen ze ook wel de graphics elk jaar toch wel een keertje op te poetsen. Is ook wel te zien. Een verpist berenbek. Is goed, kerel. Gaan we verder? Hey, daar hebben we Kettle. We meet again, fellow knight. Wonderful day to sally forth, wouldn't you say? How did you get here? Oh, you know, a hidden path, the odd secret door, and Bob's your uncle. Here I am. I heard you were going to attack the Great Shackle. That's a quest worthy of a knight of my stature. Nice. Maar dat kun je inderdaad wel zien, ja. Het is echt... voor een online game is het echt heel mooi gemaakt. The mooring. You know. Sick. Happy vile shackle, we're gonna give you a damn good thrashing. Defend me while I cast this extremely powerful and fantastically impressive spell. Keep them off me. I have to concentrate, and even the least distraction can be disastrous.
Ja, dus dat is wel mooi. Dus ook al speelt het zegende spel 800 jaar eerder af. Als je dan de regio's van Morrowind en zo bezoekt, dan kom je ook echt gewoon op ja, bekende plekken uit de main games, zeg maar. Dat is wel lachen. Deal with those creatures. Must I do everything on this mission? Healer! I need healing! I need aid! Hopskee. Lekker. Die is ontploft. Komt nog meer gespuis. Feed me! Healer! I'm hot! Zo, die ontploft ook. Hopskee. It must be electrifying to watch a master such as I while I work. Zo, deze is flink. Oh, wat twee. Taai gast, nou hè, zo. Ja, die had flink wat damage nodig. Maar we hebben hem al. Oh, nog meer. Zo, dan zijn deze in één keer een peulenschild. I need more time. Don't let those creatures get past you. Nog zo sterke. Weer twee. Even zo.
Zo, we hebben hem. Zo, daar gaat alles. Hopskee. I did it! The Great Shackle has been shattered! The threat of the plane meld is no more! Jolly good. And as soon as you deal with the planar vortex, everything will be right as rain. What? Explain yourself, man. What planar vortex? The shackle formed a planar vortex, kind of like an Houdt aardig uit, oblivion hoppa. storm. Nee, ja, hè, Right zo. through and into Coldharbour. Quite amazing how I knew that. Enough! We can discuss this back in the Hollow City. I'll open a portal before this entire place collapses on top of us. Ja, dat willen we liever niet. Maar inderdaad, dat was wel even een pittig gevechtje. Ja, zo. Dat is wel vet hoor. We moeten haar praten, denk ik. Oh nee. Misschien ook. With Vanus and the Mage's skill to aid you, you've gained a strong advantage in this fight. Do not underestimate the power of Vanus Galerion. He's accomplished many great things during his lifetime. Nou, hier is hij. We have accomplished great things this day, my faithful friend. Was there ever any doubt? Between your skills and my formidable magical prowess, the destruction of the shackle was a foregone conclusion. We aren't finished yet, however. Cadwell claims that we have more to do if we are to truly save Nirn. Oh, ik moet eerst even wat ruimte vrijmaken. Even kijken alleen. Wat gooien we eruit? Oh, deze kan ik gewoon zo doen. Nou, weer toch een ruimtetje vrijgemaakt. Was there? I would love to explore this lost city, but apparently we still have much to do. This planar vortex that Cadwell describes concerns me greatly. Let's head inside and formulate a new plan to deal with this danger. If what Cadwell says is true, our job isn't finished here. And I'm positive we got the Daedric Prince's attention at the Shackle. He won't be too happy about what we did to his toys. That means we need to hit him before he hits us. Nou, what do you suggest? I need to consult with my colleagues in the Mages Guild. We need to gather whatever information we can on this planar vortex. I hate going into a situation blind. Let the mages inside know that I'll be joining them in a moment. I need to finish with Cadwell and the groundskeeper first. I don't know about you, but I find them both to be more than a little, peculiar. Nou, dan gaan wij maar eens even binnenkijken. The Mages Guild. You must be the person who rescued all these people. We were part of Vanus Galerion's group before. Well, before everything fell apart. We appreciate everything you've done for us. The four of us, yes. There were many more, but, well, you've seen it out there. Even our fabled leader was lost to the harsh plain of Coldharbour. We're all that made it back. What? You've got to be kidding. I saw him being torn away. There's no way they'd let him live. You must have him mixed up with someone. There just isn't any way. Ah, my old friend. I thought we'd lost you. What? It can't be! So good to see you all again, my friends. I'm glad we all made it here safely. Barney, you're alive. That's wonderful. Ah, dear Nalia. My heart fills with delight at the sight of you. Yes,
I am safe. Where have you been, old friend? Trying to win the war all by yourself again? Well, yes, but I ran into a bit of trouble. Our friend here showed up and lent me a hand. Well then, you have our thanks. I'm not sure we could have gone on without Vanus. Cheer up, dear Nalia. I'm here now. But our mission isn't finished. We have to destroy the plein air vortex and end the plane meld. Do you have a plan, old friend? I know what we need to do. I'm just not sure how we go about doing it. We need to discuss this with the Fighters Guild. We need a council of war. Hoppa. Even kijken, waar moet ik dan naartoe? Oh. Hierboven. Ha. Ik denk ergens anders boven. Kijk, met deze moet praten. The pieces are almost all in place. We can move against Molag Bal whenever you want. Attack now, or gather more forces. The choice is yours. Thanks to your efforts, life is returning to the city. Already, those you have rescued have found their way here. Do we have enough to start a war? Yes. But are our numbers strong enough to finish it? I'd suggest we're not there yet. Nou, eens kijken wat onze kansen zijn dan. Marching against this enemy at less than full strength would not be advised. Of course, victory is never guaranteed, no matter what the odds. If you feel differently, give the command. Otherwise, go back out and look for more allies to aid us. Ja, wat zullen we eens doen? Nou, Nitra Piraat, wat vind jij? Gaan we gewoon zo het gevecht aan of zeg je van we hebben versterking nodig? Geen idee. Nou, dan doen we gewoon dat we nog meer bondgenoten gaan vinden. I concur. That would be a wise course of action. When you feel our forces are sufficient for the task, return to me. Dat is in ieder geval een goede keus. Daar is gewoon een sky shard. Hopskee. Even pakken. Hier nog een dikke kist. Tjaka. Oh, even door zitten we vol. Ja. Oh, die kan ik wel even hierop gebruiken. En dan...
Misschien die nog ergens op. Maximum health. Daar heb ik niks voor. Oh, kijk, hier kan ik deze op gebruiken. Tink. Kijk, nou, wel weer ruimte. Je zult vast wel denken, waarom verzamelt hij al die dingen? Maar dan kun je weer... die kun je een soort van deconstructen en dan kun je weer bepaalde... ja, materialen eruit halen om te kunnen craften. Shit mee craften, ja precies. Even kijken. Ja, dat gezegd hebbende, moet ik eigenlijk wel eventjes naar zo'n bandjes gaan om even shit te deconstructen, want dat scheelt weer een hoop in mijn inventory. Alleen eventjes naar zo'n wayshrine. Even kijken waar we zitten. Oh. Oh. Nou, daar is in ieder geval de ingang. Volgens mij. Yes. Nou, hier mooi de wayshrine. Even kijken dan. Kan ik het beste hier naartoe gaan? Naar... Oh, ik kan hier wel even naartoe. Moornhold. Ik weet dat je daar wel allemaal verschillende crafting benches hebt. Alleen even kijken. Enchanting table. Ah, hier. I wish I was off adventuring. Clothing station, deconstruct. Kijk. Now we're talking. Kom weg. Alles waar zo'n vergrootglasje voor staat kun je researchen. Krijg je weer speciale skills en zo van. Creation. Nou, ik moet eerst even deze hebben. Die kan weg. Nou, dit ga ik als mage toch nooit gebruiken. Ook weg. Gain ultimate, you have a chance to gain additional ultimate. Oh, dat is op zich best wel chill. Gewoon die opskay. Clothing station.
Oh, misschien dat ik hier wel iets moois kan maken trouwens. Even kijken. Rope. Alleen geen trades. Nee, daar heb ik niks aan, want ik heb nu al hoger level geëquipt. Hier was dan nog meer. Woodworking zou hier ook moeten zijn. Oh, die is zeker hier buiten dan. Ja. Kunnen we omzetten in materialen. Research. Boog. Ken gewoon. Dus ik toch wel wat ruimte. Nou, die truipiraten om je even een indicatie te geven. Dit is dus één klein regiootje, zeg maar. Dit is de hele map van de ja, base game met wat uitbreidingen zijn. Want er zitten wel een paar uitbreidingen tussen die hier wat landjes hebben gemaakt. En wat DLC. Maar dan heb je bijvoorbeeld ook nog... Nou ja, kijk, dus dit is allemaal, het zijn allemaal van die regio's waar je naartoe kan. Het is allemaal super groot. Nog lang niet alles ontdekt met deze character. Maar ja, dan heb je dus ook nog daarbuiten heb je dan nog Coldharbour, daar zitten we nu. Ja, daar heb ik mijn quest. En dan heb je hier nog ook nog een map. De Deadlands. Fargrave. De Clockwork City. Is ook super groot. Kijk, dit is gewoon een stad. Aardig grootje. Ja. Dat is wel mooi. Ik las van de week nog een artikel van... dat de uitbreidingen, zeg maar, die komen sneller dan dat je het kan spelen. Dat is wel mooi. Het is ook gewoon echt zo. Oh ja, ik moet weer hier naartoe. Coldharbour. En dan... hier. Restore the Hollow City. Just also watch for any of the other missing Fighters Guild and Mages Guild members or anyone else who can help me. Oh, dus moet je gewoon dit land gaan verkennen.
Ja, dat kan wel. Ik heb hierboven nog niks ontdekt. Oh, dat mag nog niet eens toe. Even kijken. Restore the Hollow City above. Denk ik hier zijn. Oh, ik moest naar de Fighters Guild, hè? Dat was het. The pieces are almost all in place. We can move. Oh ja, dat hebben we al gehad. Dan moet ik hier naar binnen waarschijnlijk. Hij is trouwens ook mooi, jongen. Catwell. Smashing! So glad you could join us. Welcome to the Fighters Guild, which is rather a mundane name, isn't it? Though it is precise. They fight things and they're in a guild. Works rather well, actually, come to think of it. Actually, it was Honor who found them. Have you met? We've been together forever. He knows Coldharbour almost as well as I do. Pish tosh, Honor isn't a pet. He's my faithful steed. He does mistake the odd wood elf for a tasty treat, but they've been known to do that themselves, haven't they? Pan op zijn kop, ja, mooi hè? Die acteur die dit ingesproken heeft is ook echt geweldig. Dat is John Cleese. Hij doet het echt goed. The pieces are almost all in Ik moet place. denk ik toch nog een keer met haar praten. We can move against Molag Bal whenever you want. Attack now, thanks to your efforts. Life is returning to the city. Oh. Already, those you have rescued have found their way here. Do we have enough to start a war? Yes. But are our numbers strong enough to finish it? I'd suggest we're not there yet. Oh. We have made excellent progress thus far, but there is still so much to do. Continue your efforts to fill this city and strengthen our army. We shall require every ally we can muster if we are to successfully challenge the Lord of Schemes. That's the truth. And now I don't know if Ostergrand was misled, or if the king's vision was incorrect. Rainbow Flight that she is the bright one sometimes sends signs and portents that are difficult to understand. This is what he said. The Abergolans have a weapon. Powerful relic that will strip our souls from our bodies. Fuel a nightmare storm of undeath. He called it the Mortuum Vivicus. Apparently our king has already begun plans to deal with this situation, but should the Lord of Brutality be allowed to make use of this? Ja, ik denk dat ik gewoon maar naar het commando geef, want ik zou echt niet weten waar ik de rest van die army moet zoeken. Hopske, loreboekje erbij. I refuse to leave our guildmates to rot in the wilds of this wicked place. I don't care about the dangers. How would you feel if it were you still out there? Wouldn't you want us to come and find you? Ja, misschien moet ik even gewoon in die wildernis even checken. Kijk, ik zit nu daar. En daar kan ik weer uit.
Kijk, hier kunnen we er zelfs weer uit. Hopskee. Maar ja, misschien... Zie nog wel wat zit. Ook echt mooi, hè? Hoeveel aandacht er is besteed aan het maken van die wereld. Overal is wat te doen, wat te zien. Is er nog iets? Nee. Maar dat is een wereldbaas, dat zullen we niet gaan doen. Daar ben ik nog niet krachtig genoeg voor waarschijnlijk. Lijkt wel een beetje Elden Ring zo met dat paard. Ja, inderdaad, nou je het zegt. En dan die wereld zo. Elden Ring, dat is ook wel echt een hele toffe game. Heb jij hem al uitgespeeld? Oké, behoorlijk in verdwalen. Ja, zeg dat wel. Zo. Of dan komt er weer iets op je pad, weet je wel. Ga ik niet doen ook, ik ben er niet heel goed in. Ja, ik moet zeggen, in het begin ik ook niet echt, maar ik vind het wel echt vette games. Ja, Dark Souls heb ik eigenlijk nooit echt gespeeld. En bij Elden Ring dacht ik van, toen dat werd aangekondigd, dacht van ja, ik ga het toch maar kopen. Het zag er gewoon zo vet uit. Toen dacht ik van, dan ga ik die gewoon lekker streamen. Dus nou stream ik hem af en toe. En ik kom toch wel steeds verder. Gewoon die sfeer en zo, echt mijn stijl. Ja, die sfeer, dat is echt, oh man. Alleen al om die wereld te verkennen is gewoon mooi. Dat je gewoon echt soms al een paar uur gewoon verder bent, weet je wel. En dan zit je op een gegeven moment echt zo van, oh, is het nu al een paar uur verder, weet je wel. Dan denk ik van, jeetje. Ja, en ook gewoon dat er zoveel te ontdekken valt. Ik bedoel, dan zie je weer ergens iets, ga je daar naartoe en dan blijkt dan weer een hele grottenstelsel te zijn of zo. Dat je weer ergens in een hele onderwereld terechtkomt of in een heel ander gebied. Een public dungeon. Misschien bij die wasteland dat daar nog iets is. Ik weet niet of ik daar zo bij kom, maar... Oeh, nice. Frost staff.
kan ik wel eventjes mooi... Ja, die kan ik zeker mooi equippen. Vet. Nou, dat loopt alleen een beetje dood. Daar kan ik nog wel naartoe. Ja, dit vind ik ook gewoon super vet gemaakt. Oh. Komt iets achter me aan. Hopskee. Zo, deze doet wel veel damage, deze staf. Ja, volgens mij is het verder niet zoveel. Ik kan nog even kijken of dat ik... Oh, de scholars heb ik ook gered. Ja, dat klopt trouwens. Misschien dat hier nog iets is. Volgens mij is het alleen maar trollenland. Oh nee, je hebt er wel een dikke mansion. Oh, wel met vijanden. Daarachter is ook nog een sky shard ergens. Hier, hoppatee. Van de 3. Ik krijg weer een skill point erbij. Push. Zo even geflambeerde scamp. Wat was nou die dikke mansion?
Oh, daar. Kijk, of wij naar binnen kunnen. Oh ja, ik kan hier wel iets onderzoeken. Nice. Ik denk dat dat een quest is die ervoor zorgt dat we nog meer aanhang krijgen voor het gevecht. The corpse clutches a note. Discover the terrible secret of the ever-full flagon. My dearest love, writing these words instead of talking to you in person is the act of a weak man, a coward. What I shall do after I finish this letter is even more cowardly. I'm giving up, I'm leaving the ever-full flagon. I fought the pull of the strange enchantment as much as I could. And when I was sober I worked to discover a cure, or at least the source, of a terrible affliction. I wanted to defeat this thing, to see your eyes brighten and your mind clear once and for all. My heart aches for you, watching you struggle, watching you fight the allure of the meat as I read and researched. We may be close to resolving this, but I can't go on. Is it a weariness of spirit? Is it just a weakness, a character flaw that I can't overcome? I don't know the answer. I only know that I want to run, try to get free of this place and its insidious spell. I do this knowing that I'm leaving you alone, that my soul is lost. Always remember, dear one, that you are forever in my heart. Remember our love and find a way to make your own escape from the tavern. Please try to forgive me, if you can. Gemirth. Oh, hier binnen zitten dus nog wel levende mensen, want dan moet ik praten. Kijk, je zit zo'n feestje te bouwen. Even full flagon journal. Nou, dan gaan we eens kijken wat er is gebeurd. Business is dismal. Today I poured 2 mugs of meat, just 2, and one of the mugs was for me. Why did I open a tavern in this tiny lonely village? I thought that after a hard day's labor people would want to drink and sing. But even the smith who must work up a thirst rarely comes in. I will pray for a miracle, but who would listen to the prayers of a simple tavern owner who's down on his luck? Nou, daar wil ik wel naar luisteren. Bernd de Bril. A new face. That's a rare occurrence. Welcome to the ever full flagon, friend. Ik moet er vandoor, man. Ik kom een keertje checken. Is goed, kerel. Leuk dat je er even bij was. En dan check ik je snel weer. Een fijne avond nog. Later. Did you know Gemirth? I found his body and the love letter he wrote. The ever full flagon has the finest mead. Don't drink the mead. Gemirth is dead. He was my daughter Nelhilda's mate, her true love. I suspect the contents of that letter will break her heart, if she's sober. What did you say about the meat? You must try our special blend. Do you like to celebrate? Everyone here is always celebrating something. Nelhilda and Gemirth were working to find a way to end this madness. Go upstairs and talk to Nelhilda. She has a plan. Yes, indeed. Everything is fine here at the Flagon. Plenty of mead, plenty of happy Nords. Can you have another mead? Of course you can. Very well, ask what you will, but be quick about it. We don't want to attract any undue attention. Why are you talking like that? I'm trying not to arouse any suspicion. The Thane is always watching, listening. We must put on a good show. The celebrating has been going on for a long, long time. Who would have thought that an endless supply of mead could become such a curse? Does anyone ever leave the tavern? The mead's in here, so no, not many.
Besides, those creatures out there aren't very friendly, and some of them were once our friends and neighbors. One day, though, Gamurth had had enough. Even his love for my daughter couldn't keep him here. Not sure I understand what's going on here. Haven't you ever seen the results of a Daedric bargain before? Now please, go upstairs and talk to my daughter Nelhilda. She has a plan to save us all. And with your help, maybe this time it will even succeed. Hero's weapon. You're not one of the regulars here at the Flagon. Your father sent me to help you. I can do this. I can resist the mead for my Gamurth. Father sent you. Good. I can use the help. The mead is enchanted. It muddles our minds and clouds our memories. But I may have found a way to purify the mead and stop the cravings it inspires. What can I do? I need a rare magical flower, Kind's Tear, to make a potion. Unfortunately, the flowers are invisible. You need a Kind runestone to see them. There may be a runestone at the nearby abandoned shrine. Found this letter, I think it's for you. I knew Gamurth was gone, but this makes it so much more final. You worked so tirelessly to find a way to end this enchantment. I'm determined to finish what we started. Why are you all here in Coldharbour? Gamurth believed it had something to do with a Daedric prince and a bad bargain. If that's true, we never figured out who struck the deal. All I'm certain of is that the mead is delicious, and it never runs out, and drinking it has cost us our souls. You just stay within the tavern? Yes. We stay inside and drink. We have no souls. We were afraid to die in this god-forsaken place. Nords without souls aren't welcome in Sovngarde, you know. The Thane does what he can to keep us happy, usually by opening another cask of mead. You have no souls. Not a one in the whole place. Some of us shrivel up and turn into the creatures outside. Others run off to die, like my Gamurth did. The rest of us drink. I abstain from the mead for a while, try to remember the old days. Then the craving returns. You and your father seem less drunk than the others. I've been fighting the craving, trying to find a way to break the spell. I want to save my father and the villagers if I can. As for my father, he was always a strong man. The mead never seemed to affect him the way it got to the rest of us. How do I find Kind's Tears again? The flowers grow around the trees near the lake, but they only reveal themselves to someone who carries a runestone of Kind. There's a deserted shrine to Kind not far from here. You should be able to find a runestone there. Oké, nou dan gaan we daar maar eens even naartoe dan. Have a full flagon journal, page 3. I made the bargain. The special blend is as popular as promised. Business is booming, but at what cost? What have I done? Oh, here's page 2. An interesting fellow stopped by today, a mage of some sort I think. Sat in a corner, kept his hood drawn over his features. At first he was grim and kept to himself. After a meet, however, he asked about the village and my tavern. I confess it felt good to unburden myself. The fellow listened sympathetically. It indicated there might be a way to improve my situation. He said he might know how to turn things around, to get customers in the door and make them stay for a while.
He said he would return after he thought about the problem and consulted his books. I can't wait to hear what he comes up with. I'd give anything to make this tavern successful. Dikke boer, jongen. Oh, dat is daar. Ik ben benieuwd of hier eigenlijk ook naar binnen kunnen. Zal vet zijn, toch? Ja, kan ook gewoon. Nice. Hier liggen ook gewoon dooien. Nou, die gaan we eerst even killen, want die heelt. Hopsakee. Namira's Rot. Bam. Zo kapot gemaakt. Spider Daedra, oeh. Zo, Pat. Die gaat even een toontje lager zingen. Wauw. Mooi, hè? Ik denk dat ik hier naar boven moet trouwens. Shrine of Kine. Oeh, Thieves Trove, nice. Zo. Mooi leeggeroofd. The Spinner of Lies. Die mag wel dood. Nou, kom maar op dan.
Kapot. Lekker. Line and Head of Stamina. Nice. Die kan ik wel gebruiken, toe. Kijk. Staat nog mooi ook. Runestone of Kine. The sacred stone, ancient and worn, bears the symbol of Kine. Nice. Gather Kine's tears. Blocked by all trees. Nou, zoals dit. Het ziet er wel uit als een oude boom. Wat moet ik dan precies doen? Where the invisible flowers may grow. Oké. Oh, kijk. Oh nee. Het leek zo. Maar het is wel in dit gebied. Kijk hier. Zo, deze helemaal sick. 1108 damage, kom maar op. En die mooi even equippen. Zo, een mooi ding. Kind tears. Red delicate flowers reputed to have magical properties. Oh, daar ook. Nicey, nicey. Dat is nummertje 3 en daar is nummertje 4. Bam. Nou, dan moeten we die naar Hilda toe brengen. Zo, even electrified. Hopske, Gravelord increased to 29. Oh, hallo.
Kijk, de Everfull Flagon. Daar zijn we weer. Nelhilda. You came back. I was afraid I'd imagined our earlier discussion. My mind plays tricks on me, especially when the craving gets really bad. I found the flowers you asked for. I wasn't sure any of the flowers survived the trip here. Coldharbour is a dead place, and Kyne is concerned with living things. If you found the flowers, maybe she hasn't abandoned us. I'll make the purifying potion now. Here you go. I hope I remember the recipe correctly. It's been so long since I tried to do anything more complicated than downing a mug of mead in one gulp. One more thing. There. That should do it. Take the potion and pour it into the 3 casks. I need some mead. Nou, daar gaan we dan. Oh, wacht, het zit allemaal beneden, die objectives. Hopsakee. Dat is nummertje 1, 2. En 3. Lekker. My Nelhilda would thank you if she could. Oh, this is all my fault. I was just trying to save my failing business. Now look at us. These people used to respect me. I used to help them. What happened? I made a bargain, but I was tricked. I realized too late that the mage who promised to help me was likely a Daedric prince. After that, the flagon slipped into Coldharbour and we've been trapped here ever since. Your daughter is trying to end the enchantment. It used to be me that people turned to for help. When Hout showed promise, I bought him a lute. When Hreidi won a contest, I gave her dueling daggers. Nelhilda has gotten things rolling with your help. I want to help her, help my friends. What do you want me to do? Hout and Hreidi were admired in our village. If the enchantment is wearing off, they'll help me rally the others. It would help if Hout had his lute and Hreidi had her silver daggers. We can continue what Nelhilda has begun. See what I can do. Talk to Hout and Hreidi. Perhaps they remember where they hid the lute and daggers. Nou, dan gaan we dat eens even navragen. Je houdt zilveren tong. I used to sing for thanes and kings. I danced around and had many fine things. How about that? I made a rhyme. I've still got it. You'll remember the last place you played your lute. You're a curious one. I imagine the Thane is keeping his eye on you. You want me to reveal a secret, huh? Secrets are a bard's trade, after all. There should be a prize. I know. A contest. A duel of words. If you win, amazing secrets will be told. Nou, die kan ik nog steeds niet. What are the rules? I say something witty and clever about you, and then you respond in kind. I'll start. Whither goes that guar? Did it escape from Vardenfell? Or is it your sister?
That makes no sense. Why would a guar need a lute? It has no fingers. Let us try again. Who cut your hair? A Falmer? Take that! Be gone, you of sober face and dull wit, making me think of my poor lost lute. How depressing. I last played the song while wooing Juvilda. I struck a heroic pose like the statue outside her house. Sang my heart out. She was suitably impressed. Nice. Nou, hier is een ready dagger hand. You look familiar. Were we flirting just a little while ago? I am a dangerous woman. Even without my silver daggers, I could flay you. If you think you can threaten me, think again. If you want my daggers, you'll have to duel me for them. I just want to return your daggers. I'm too drunk. Did I ever tell you I once had a pair of silver dueling daggers? Given to me by... Who gave them to me? I should remember. He was such a nice man. I was brave and fast with my knives. You should have seen me duel. Try to remember what happened to the daggers. You'll find them? Aren't you sweet? Let me think. I remember the Thane said it was too dangerous to drink and duel. He said I should destroy them, but I couldn't do it. So I hid them near the old mill. Please don't tell the Thane. Nice. Nou, dan gaan we eens even kijken of we ze kunnen vinden. The loot and the daggers. Kijk, de loot die is hier binnen. In de urn holds lute, a finely crafted musical instrument. Nice. Nou, dan is de andere daar bij de Old Mill. Hartsflats. Old chest, silver dueling daggers, expertly balanced daggers with razor sharp blades. Lekker. Nou, dan gaan we die mooi eens even terugbrengen.
You knocked down an old man. I've had just about enough of this. I think everyone needs a drink. How about some more mead? We don't want any more mead. Get out of here. Zo. Your souls are mine. Sure, You may as well souls. drink up and accept your We've been fate. deceived. I want to hear you beg, or I'll cut off the supply of special blend. Vigo, what just happened here? Nu hebben ze een heel stokbrood naar binnen werken. Lekker vreten. Vreten zal je. I wish I could remember how we got here. Oh, my aching head. Did you see? The villagers. They're starting to remember. The Thane threatened my daughter and I actually stood up to him. Of course, he knocked me down, but still. We're returning to our old selves. Found the loot and the dueling daggers. I'll return these to Hridi and Hout. Ask them to help keep people's spirits up. During my confrontation with the Thane, he said he holds our souls. He laughed at me. Said how amusing it was to see me agonize over my friends as they waste away. Where would he keep your souls? I think he keeps the souls nearby. He always comes and goes as he pleases. If you could destroy the Thane, our souls might return to us. Then we could leave this place. I think his lair is in one of the nice houses near the old well. Of course, my friend. I'll answer whatever I can. You know who the Thane is. I realize now that he's likely the Daedric prince who offered me this deal. Or maybe his minion. Yes, that seems more likely. You must believe me, I thought this was between him and me. I never meant to hurt my friends in order to save the flagon. Tell the villagers how this happened. I'm not sure. I've kept this secret for so long, watching my friends waste away and give up hope. They'd hate me for what I've done. And rightfully so. And Nelhilda, she would never forgive me. What happens after you get your souls back? I've heard whispers of a nearby city. They say it's a safe haven. I'll try to convince everyone to travel there with me. Even if we can't return to our world, I would feel better knowing that Nelhilda and the others were safe. Noise. Find the Thane's lair. Nou, dan gaan we eens even korte metten maken met die Thane. Oeps. Zo dan. Nicey, nicey. What a skin. Zo.
kijk, die zie je. Defeat the Thane. Kijk, daar is de Thane. Zo dan. Hopsakee, die is al kapot. It uses magical cost. Dat is op zich wel nice. Living death increased to 21. Oké, even kijken. Die... Oké, nou ja, goed. Die kan wel daar. Dan heb ik nog één. Jewelry. Oh ja, de necklace. Deze. Oh. Mooi hè? Soulkeeper. Ah, daar zitten dus alle zielen in. Hopsakee. Nou, daar gaan ze allemaal. Kijk of hier nog iets is verder. Oeh. Void Crystal Anomaly. This antiquity can be found here in Coldharbour. On bookshelf, the 4 abominations, the Daedra, the man-beasts, the risen corpses and the deathless vampires. Blueprint, nice. Breton Street Post. Dat vind ik wel mooi. Zo. Nou, dan hebben we... nu alles. Hier misschien nog. Een lockpick. Oh. Goodnight Mandus. Een lockpickie. Altijd handig. Sweet Life by Dusted with Sugar. Stroke by stroke I brush my fur, bringing it to its highest gloss. Nice. Stepping through shadow. There's no magic in the Nightblade's repertoire, more useful than the spell of instant translocation. No. Dat was hem. Nou, toppie joppie. Moeten we naar boven, oh. Pats.
Oh ja, daar ga ik eruit. Klein vliegje. Zo dan. Talk to Band. Nou, die is boven. Is hier eigenlijk nog iets? Nee. Helemaal niks. I don't know what you did, but something changed. Everyone can feel it. I defeated the Thane and freed your souls. Then the curse is broken at last. Shouldn't you tell the villagers what really happened? They'll hate me if they find out I caused the curse. Oh, we've lost so much. I need to make amends. But what would the truth bring us except more pain? My Nelhilda mourns for her beloved Gamurth. I need to find a way to help her. Doesn't your daughter deserve the truth? Maybe you're right. Nelhilda struggled to find the enchantment and she lost her beloved Gamurth. She deserves my honesty. I hope she can forgive me. Nelhilda, please, come here. What is it, Father? I need to get this off my chest. I made the deal that doomed us. I made the bargain with the Daedric Prince. Father! Why would you do such a thing? I lost my love to this cursed place because you weren't selling enough mead? How can I ever forgive you for this? I never want to see you again! Nelhilda was the only thing that kept me sane in this dread place. What will I do now? Yeah. I beg of you, daughter. Try to forgive me. What I did was a foolish mistake. I never imagined anyone else would be at risk. I don't know what to do. I'm so angry at him. And yet, my father is all I have left. Look what my father's selfishness has cost us. How could he have been so foolish? Do you think you can forgive your father? That's asking a lot of me. My father always seemed more aware. I sometimes wondered if he knew more than he let on. But to have caused all of this suffering? My poor Gamurth. Nou. Laten we hem maar een kans geven, hè? You need to forgive Bernd. He's the only family member you have left. I know. I keep thinking about how kind he could be, always helping others. He did something terribly foolish, but I know he is not a bad man. I'll try to forgive him, but I do wish we could leave this place. The Hollow City is safe. You should go there. We will go to the Hollow City. Some of the villagers may decide to stay here, where it's familiar, but that will be their choice. I grieve for the lost, but it's not in a Nord's nature to just give up. Thank you for helping us. Nou, krijgen we die. Dat is medium armor. I think I can forgive you, Father, though it may take time. For now, it's best if we leave this place. Talk to the groundskeeper outside the chapel. Dear girl, I will do everything in my power to make this up to you and to the others. Listen, everyone. We're going to the Hollow City. Join us! We're Nords, and we can handle whatever Coldharbour throws our way! Come, Father. We need to make plans to travel to the Hollow City. Nice.
Mooi even hier naartoe en dan kunnen we zo naar de Hollow City. Neem deze even mee. Wacht, dan moet ik denk ik zo. The groundskeeper. Ah, look around you. See how the people brighten the streets with their very presence. It is good to have this place inhabited once again. Your actions have caused beneficial reactions. Those you saved found others on their way to the city. And the mages have opened stable portals to Nirn, bringing aid to Coldharbour. The city thrives thanks to you. Nice. Why was I summoned? King Dinar and Vanus have begun to rally the troops. They have called for a council to meet here in the Hollow City. There are decisions to be made, plans to draw up. The time for war fast approaches, and we need to be ready. Are there any others out there that need to be rescued? I sense other lights trapped in the darkness. Their exact locations are hidden from me, but I can hear their desperate pleas for help. You must choose. Will you seek out more allies, or will you allow the War Council to begin? Nou kunnen we wel de oorlog laten beginnen. You shall find the Ayleid King and the Mage inside the cathedral. They await your arrival. Once you enter the cathedral, the preparations for the final assault to save Nirn will begin. Nice. Het zou vanavond gaan onweren, hè? Ik vind het wel een beetje te waaien, donkere wolken te komen. Nice. De geur van regen, dat is altijd zo lekker, hè? Ja, dan ga ik nog eventjes wat ruimte vrijmaken in mijn inventory. Nou, weer even naar de Shaan. Zo. Naar Mournhold. Kan ik hier mooi nog even naar binnen? The Kind Enchanter. Maar hier kan ik nog wel dingen doen volgens mij. Even kijken. Jewelry crafting. Nou, deze kunnen we wel deconstructen. Zo. Deze kunnen we researchen. Dat is wel nice. Zo. Savebox, oeh.
eens kijken. Kunnen we wel doen. Kijk. Dat we toch mooi even ongezien weten te bemachtigen allemaal. Legacy of the Dragon Guard. Enchanting Table. Zo, ik heb best veel. Even kijken. Ja, daar kan wel wat van geëxtract worden. 5. Oké, die. Eentje van die. Zo, netjes. Slide Glyph of Health. Ready Glyph of Health. Nou, die kan ik al weg. Zo. Nice. Nou, deze ook wel. Die gebruik ik toch niet. Mooi. Nou, dit hebben we gehad. Dan moeten we nog daar naartoe. Take pride in your work, I always say. Clothing station. Nou, de research die is al bezig. Maar deze kan ik wel verkopen. Destruct, hè, die constructen. Zo. Ja, dit kan ik allemaal nog onderzoeken. Letter to Artisans Craftworks. Gendon Beleth, I know you're busy, big brother, but I still haven't received the shipment you promised me. Please send my order as soon as you can, or we'll have nothing to sell at the family shop. Anyway, I can't wait until I get up to Mournhold. I want to see this wonderful forge you wrote us about, and I can't wait to meet all of the crafters and smiths that work for you. All my love, dear brother. Blivizi. Even hier naar buiten. Hier krijgen we mooie materialen van. Zo. Netjes. Ja, dan moet ik eigenlijk ook nog eventjes naar de Outlaws Refugee. Ja, zo hier. Oh, hier is het. Outlaws Refugee. Gezellig. Al van die lijken. Ja, skeletten moet ik eigenlijk zeggen. No, I understand. If you change your mind, I'll be here. Even kijken. Moneylender. You've come to make a deposit. Your bank has doubled in capacity. Enjoy this ESO Plus benefit for as long as your ESO Plus membership is active. Nou, dat kan wel kloppen, maar ja, ik heb ook nog maar 10 ruimte. Jeetje.
Ja, van mijn main character. Daar heb ik heel veel van hierin gestopt. Ja, dan denk ik zo van ja, dus uiteindelijk is dat gewoon handig. Is het ook wel. Maar ja. Nou, doen we een deposit. Komt wel goed. Kunnen we tenminste iets kwijt. Zo, die... Kijk, nou zit hij ook vol, maar dan heb ik in ieder geval wel weer genoeg ruimte in mijn inventory. Dat scheelt. Ja, ik moet met mijn main character gewoon even een keertje kijken van wat kan eruit, wat kan ik nog gebruiken. I was at Shadowstula, trying to master a particularly devious illusion spell, when I swear I saw a two-headed rabbit run past. In my distraction, I misspoke one of the critical words of the spell, and, well, you know the rest. I was promptly expelled. Even kijken. Oh ja, ik moet ook nog even... You, over here. Bij de creeper zijn. Store. Cel. Ja. Wauw. Oh, dit kan ik wel verkopen, dat gebruik ik toch niet. Deze mag hij ook hebben. Hopskee. Kijk, dat scheelt mij toch wel. Een boel. En dan moet ik daar nog even zijn. Bij haar, denk ik. Oh, making trouble, are we? Wonderful. A frame and hook fashioned from the leg of a giant spider and used to drape a garment upon when not in use. Nou, deze kan ik wel londeren. Oh nee, wacht. Hè? Oh. Deze wel. Ja, die mag die wel hebben. Zo. Leuke treasure. Toch mooi $100 voor. Bam. Deze moet ik even openen. Oeh, er zit ook veel in. Kan ik ook even kopen. Stolen good. Kijk, 400 krijg ik ervoor. Lekker. Zo. Allemaal treasures waar we mooi goudgeld vervangen. Bam. Nou, dan kunnen we nu met een gerust hart de Temple of Light enteren. Zonder dat ik te weinig inventory space heb.
Even kijken. Waar moet ik nou weer daar naartoe? This work never ends. Yeah. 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 Hold! Speak to me before entering Mournhold, citizen. Nou, ik loop gewoon mooi naar binnen. En dan moeten we naar Coldharbour, de Hollow City. Even kijken, loop ik goed? Ja. Nice. We ended up scattered all over the place. The Chapel of Light. Now attend the Council of War. Welcome, friend. We need to discuss the preparations for the coming assault, but I wanted to wait until you arrived. Do you have any questions before we begin? Do we really need to attack Molak Bell? We need to end the plane meld before Nirn is destroyed. To do that, we must deal with the planar vortex. To reach the vortex, we need to cross the chasm and get through whatever defenses the Dark Lord throws at us. I fear battle is inevitable. Alright, let's start the council. Well said, friend. Please, hold your questions until everyone who wants to has had an opportunity to speak. After that, we can debate the details as you see fit. Attention, please. I have called you all here because the moment of destiny fast approaches. The Great Shackle has been destroyed, but not before a planar vortex was established. We must destroy this vortex before it sucks the very essences of Nirn into Coldharbour. The Fighters' Guild shall deal with the chasm's defenders, but blades have little power against And magic. that's where my mages come in. Our scouts report that some kind of magical fixtures block access to the path across the chasm. Mages there already work on a way to overcome these fixtures, and we are prepared to lend our strength when the main force arrives. A sound plan. Plays to our unique strengths. But this one wonders, what if the mages can't overcome Molak Barl's magic? What a ridiculous question! Of course my mages can overcome this magic! Ah, magic, the solution to all life's problems. I love magic, it's so magical. I have absolute confidence in Vanus and his mages. Thank you, your lordship. But to be honest with you, I'm not feeling as confident as Vanus about this. We shall fight with all our strength. There is no other option. Lives will be lost, but hopefully a world will be saved. Know that the chasm is only the first stage of this battle. The planar vortex abides within the very heart
of Molag Bal's lair. Oh, this just gets better and better. Darian, mind your tongue. Darian only seeks to lighten a tense situation. Still, we have to try. To do nothing is to doom Tamriel to certain destruction. Well, when you put it that way, there are a lot of lovely ladies that need to be saved. Yes, well, be that as it may, we launch our assault on the chasm immediately. The king needs to talk to the champion, and I must discuss some final details with the mages. The rest of you have your own preparations to see to, I'm sure. Nou, dan maar eens even met hem praten dan. The king. It is settled. We shall cross the chasm and make our way to the planar vortex at the heart of Molag Bal's realm. Now that you know the plan, I have a special request to make of you. I'm listening. This mission needs a leader. I want you to lead the assault across the chasm. We have asked so much of you, and you have already accomplished the impossible. But you are one of a very small few that I would trust with this task. Nou krijgen Elliot's Hope. Complete quest. I knew we could count on you. You have never disappointed me. But there is so much left to do if we are going to win this war. Still, with you leading the charge, we have an excellent chance to end the plane meld and save our world. With the combined forces of the Fighters Guild and the Mages Guild, we must take the battle to Molag Bal and reach the portal to the planar vortex. It all starts at the chasm. Scouts are already in place, gathering information ahead of your arrival. Tell me more about the chasm. It is a narrow, well-defended span of rock, swarming with Daedra and dominated by a gatehouse that blocks the way into Molag Bal's personal domain. Cadwell knows the region. He's a strange fellow, but I trust him. He's waiting for you at the chasm. I'll find Cadwell and we'll cross the chasm. Bam. Zo, dit is mooi. Nou, dan stop ik hier met Elder Scrolls Online. Dan hebben we wat leuks om nog naar uit te kijken voor de volgende keer.